The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Goedemorgen iedereen en welkom op dit webinar. In dit webinar gaan we zoals vorige week een aandeel gaan bespreken, of gaat Tom Lassing een aandeel gaan bespreken. Hij gaat deze week het aandeel Apple bespreken. Eerst en vooral ga ik mijzelf en Freestocks voorstellen, die dit webinar organiseren. Dus mijn naam is Evelien Lauwers en ik werk voor de online broker WH Selfinvest, die als product Freestocks op de markt heeft gebracht afgelopen jaar. Met Freestocks kan u commissievrij Amerikaanse aandelen en opties verhandelen. Dus een zeer laagdrempelig aanbod die voor iedere beginnende ervaren trader ter beschikking is. Op onze website freestocks.com kan u volledig in het Nederlands zetten, kan u informatie terugvinden. U kan ook het aanbod leren kennen door een gratis demo-account te testen. Dus ik raad jullie zeker aan van die demo-account 2 keer uit te testen. Dit bieden wij gratis aan. En daar kan u dus, zoals gezegd, de Amerikaanse aandelen en opties mee verhandelen. En het grote voordeel van Freestocks is uiteraard het commissievrije aanbod. Wanneer u zegt van aandelen, het zegt mij wel iets, maar het zelf verhandelen of het zelf bepalen welke aandelen ik exact in portefeuille heb, daarvoor hebben wij uiteraard ook een oplossing voor die mensen en dat noemt het Stockbox-gegeven. Ook op onze website kan u de Nasdaq Stockbox terugvinden. Dus de stockboxen, wij hebben er 2, de Nasdaq en de AI Stockbox. En het principe hiervan is heel eenvoudig. Wij kijken naar de Nasdaq 100 index en wij gaan de 8 best presterende aandelen hiervan uitpakken. En wij gaan een kleine portefeuille voor jullie opstellen op basis van deze index. En het principe hierachter is uiteraard best presterende aandelen zullen ook volgende maand best presterend zijn. Dus wij doen deze oefening 1 keer per maand en 1 keer per maand wordt uw box dan automatisch up-to-date gesteld. Wij hebben de Nasdaq Stockbox en de AI Stockbox. En als ik eventjes de resultaten er ga bijhalen, zien we dat we afgelopen maand voor de Nasdaq Stockbox aan een 8,5% zaten en voor de AI-box een 9,8%. Dus dit op maandbasis, dus zeer mooie resultaten. De Nasdaq Stockbox bestaat al vanaf 2016 en wanneer u deze portefeuille hebt geopend in 2016, zou u 308% bereikt hebben. De AI-stockbox bestaat vanaf oktober 2023 en hier hebben we reeds een mooie 45%. Dus zeer mooie resultaten voor weinig moeite. Dus dat was mijn korte introductie. Nu ga ik het woord geven aan Tom, die zijn aandelen gaat bespreken. Als het goed is, is nu Apple event is zichtbaar. Klopt dat? Ja. Ja, oké. Nou, deze week heeft Apple een groot event georganiseerd en dat was met name om hun AI-toepassingen te gaan promoten. Welkom iedereen, ik ben Tom Lassing en ik ga het dus hebben over het aandeel Apple. Apple is nu op dit moment in 3 dagen tijd het aandeel geworden wat het meeste waard is van alle beursgenoteerde bedrijven in de wereld. Een week geleden was het nog nummer 3 en nu is het nummer 1. Er is wat gebeurd en dat komt door dit event. Nou, ga even kijken naar Apple. Apple is gestegen gisteren weer $0,5% en na beurs nog 0,08%. $214 per aandeel. Het bedrijf is nu $3,285 biljoen waard. Dat is echt gigantisch. Dat is 3000 miljard. Dan zien we dat de koers-winstverhouding 33 is en de target voor de aankomende 12 maanden is 191. We zijn al op 214. Dus er is toch wel wat gebeurd de laatste dagen en we zijn voorbij de target die analisten voor de aankomende 12 maanden hebben gesteld. Dat wil ik in ieder geval even gezegd hebben, want dat is belangrijk. Er is een dividend en dat is een klein dividend, daar hou ik van. Dat vind ik heerlijk. Zo'n klein dividend is namelijk heel goed, want dat betekent dat de directie wel altijd alert moet zijn
dat er voldoende cash in de onderneming aanwezig is. Nou, laat dat nou een probleem zijn waar Apple totaal niet mee zit met de cash. Dus we gaan eventjes naar de statistieken, want dat is wel mooi. Nou, we hebben net al gehad over hoeveel het waard is. Koers-winstverhouding 33, volgend jaar 29, is dus hartstikke duur. PEG-ratio 2,2, onder de 1 is koopwaardig. Maar dit is wel Apple. Dit is natuurlijk even een andere categorie van bedrijf. Dus dat moet ook even gezegd worden. Dan gaan we verder omlaag. En ik heb van de week, heb ik al eerder met een video aangegeven, mijn muis is kapot en die zou vandaag komen. Althans, hij zou gisteren komen, maar hij komt nu vandaag. Vandaag nadat ik met mijn webinars klaar ben, komt mijn muis eindelijk terug. Profitability, dus ik zit nu te klooien met mijn laptop hier, dat werkt allemaal niet zo best. Profitability, profit margin 26%, fantastisch. Operating margin 30,7%, ook fantastisch. Ik heb geen klachten over Apple, over hoe ze het doen. De return on assets 22%, return on equity 147%. Het lijkt bijna onmogelijk, maar dat is het niet. Omzet 381 miljard. Dit is echt gewoon een omzet van een klein land. Nou, dan hebben ze wel, en dan beginnen we het eerste dingetje te zien van, hoe kan dat? Daar gaan we zo meteen verder op in. Een omzetdaling en een daling van de earnings, van de inkomsten. Dus dat zijn wel kleine signalen van, wacht even, we zijn wel heel hard gaan rennen met z'n allen. Cash, ze hebben 67 miljard aan cash, maar ook 104,5 miljard aan schulden. Maar als we dan verder gaan kijken naar de vrije kasstroom, na belastingen, bijna 85 miljard. Het is echt ongelooflijk. Dus het is 1,5 keer de bonus van Musk. Nou, oké, dat is een ander verhaal. We zien de payout ratio, die is slechts 15% en dan kom je dus op 0,47%. Dus ze keren dividend uit, maar niet zoveel. Nou, ze hebben dus ook die schuld. Ze hebben dan een cashpositie. Dus het is niet zo gek dat ze niet zoveel dividend uitkeren. Het is een goede zaak, want blijkbaar weten ze nog wel voldoende te doen met het geld. Maar ze moeten natuurlijk wel bezig blijven om het geld aan de bak te staan. We gaan eventjes zoeken naar wat andere zaken. Naar bijvoorbeeld de houders. Wie zijn de houders van dit aandeel? Ja, dat is dan op zich geen verrassing. Vanguard, BlackRock, maar dan wel Berkshire Hathaway en dan State Street. Warren Buffett, zijn bedrijf heeft nog altijd 5,15% van aandelen Apple. En dat is dan 169 miljard waard. En dat is zelfs voor Berkshire Hathaway een flinke omvang van aandelen waar ze dus gewoon in beleggen als op de beurs. Berkshire Hathaway, het gaat niet over dat aandeel, maar die heeft heel veel bedrijven in bezit. Maar ze hebben ook beleggingen. En Apple is een belegging van hun. Maar daar zitten ze dan met 169 miljard in. Dus dat is nogal niet wat. Maar goed, ook die andere zitten er allemaal in. Dus dat is geen verrassing, moet ik zeggen. Want ja, het is het bedrijf wat het meeste waard is, wat beursgenoteerd is. Insider transactions, ik heb er nog niet gekeken. Dus dat is voor mij nu ook even de verrassing. Wat komt hieruit? En we zien dan toch dat er sales plaatsvinden. De directie is aan het verkopen. Te laag, te snel verkocht, niet slim van ze. Maar het geeft wel aan dat de waardering ook door de directie toch wel erg hoog wordt ingeschat. Dan de analisten. Ook daar even een aandachtspuntje, want die heb ik al wel bekeken. We zagen 90 dagen geleden dat ze dachten 6,65 en nu nog maar 6,13. En ook voor volgend jaar 7,16 is 6,74 geworden. En er is dus een lagere verwachting. En ik moet ook iets daarvan zeggen. Deze week was dat grote event van Apple. En wat Apple daar eigenlijk heeft gezegd. Wij gaan niet een apart AI-verhaal maken. Maar wij gaan AI zelf ontwikkelen voor onze producten. Dat is gevaarlijk. En de reden daarvan wil ik even zeggen. AI is een totaal nieuwe technologie. En die nieuwe technologie, die ga je nu in een bedrijf brengen wat daar niet mee opgegroeid is. En bij Apple werken briljante mensen en die weten heel veel, maar die zijn opgegroeid
met de situatie voor AI. Hoe gek dat ook klinkt, maar ja, dat is oude generatie. Ondanks dat die mannen nog gemiddeld 30 zijn. Oude generatie, de nieuwe generatie leert werken met AI vanaf de start. En dan is het soms wel eens beter om echt een bedrijf te hebben wat volledig op AI gericht is. En je ziet dus bijvoorbeeld een Nvidia die echt heeft gezegd, wij zijn helemaal bezig met AI. En daarmee is Nvidia zo ontzettend groot geworden. Nu zegt Apple, nou, we gaan het zelf ontwikkelen voor onze producten. En waar ik dan bang voor ben, ik zeg niet dat het de realiteit gewoon, maar ik er bang voor ben, is dat die ontwikkeling van AI een beetje hapsnap blijft. En dat het niet echt dat wordt. Kijk, een Microsoft, die ga ik vanmiddag bespreken, die heeft OpenAI gekocht. En OpenAI was volledig met AI bezig. Die gaan daar heel diep op in. ChatGPT is echt, dat is ook ja, een enorm belangrijk AI-product, wat gewoon gekocht is door Microsoft. Dat doet Apple dus niet. Die gaat zelf lopen klungelen. Ja, en dat vind ik gevaarlijk, maar goed. Daar heb ik in ieder geval eventjes gezegd. Daarmee zeg ik niet dat Apple een slecht bedrijf is. Pertinent niet, het is een fantastisch bedrijf. Ik heb er ook gewerkt, trouwens. In 1985 heb ik er gewerkt. En ik kwam van school en ik dacht, ik ga bij Apple werken. Ik zat er op maandag aangenomen. Op donderdag kwam de mededeling. We gaan reorganiseren. En saneren was het dus eigenlijk. De last in is first out. En op vrijdag, dag meneer Lassing, dank u wel voor uw weekje bij Apple. Nou ja, goed. Dat was mijn Apple-organisatie. Ik heb daarna nooit meer een Apple-product gekocht, moet ik eerlijk zeggen. Ik heb wel Apple-producten, maar die heb ik allemaal gekregen. Dus dat was mijn Apple-dingetje. Dat was wel heel erg jammer, moet ik zeggen. Maar ik had er wel zin in om daarheen te gaan. Maar goed, dan ook weer zo'n waarschuwing. We zien 2020 274 miljoen. 2021 miljard. 365 miljard. 2022 394 miljard. Dan komt 2023 een daling 383 miljard. Dan komt de laatste 12 maanden 381 miljard. Apple zit op zo'n punt van gaat dit nu door of wordt het verzadigd? Nou is de gedachte van heel veel analisten, ze gaan nu overal AI inbrengen. Iedereen gooit zijn product eruit en koopt dus het nieuwe Apple product met AI. Het kan. Ik weet niet of dat echt zo is, dat je je goed werkende product weggooit om dan een product met AI erbij te krijgen als dat niet echt enorm verschil is. Natuurlijk, de nieuwe iPhone heeft AI in zich. Maar Samsung heeft dat ook. Dus dat is niet iets waar ik zeg van wauw, dat is een verschil. Die iPhone is een fantastisch product, laat het duidelijk zijn. Echt, de foto's die ermee gemaakt worden, briljant. Maar de oude iPhone had dat ook. De AI-toepassing die erin zit, is wat mij betreft niet de reden om dan die telefoon te kopen. Net zo min als ik heb een Samsung. Ik ga niet de nieuwe Samsung kopen, omdat er AI-toepassingen in zitten. Het is niet interessant genoeg om dat voor mij in ieder geval te doen. Ik heb ook nog steeds, deze werkt nog goed, dus waarom zou ik hem dan wegdoen? Dus ik weet niet of die analisten echt gelijk hebben met het feit dat consumenten massaal die nieuwe producten van Apple gaan kopen omdat er AI in zit. Ik zie dat niet. Ik zie het ook nog niet in de omzet, maar dat moet natuurlijk gaan komen het aankomende jaar. Maar ik kan alleen maar waarschuwen voor het feit dat ik denk dat je beter AI-producten kan kopen van bedrijven die daar helemaal mee bezig zijn, dan dat je zelf gaat ontwikkelen met mensen die daar niet in opgegroeid zijn. Maar wie ben ik? We gaan even naar, ik zit hier nog in mijn muis te zoeken, we gaan eventjes naar de FreeStocks. Ik heb de vorige keer in mijn FreeStocks account heb ik gezegd dat ik op $1000 winst stond. We zijn een weekje verder en ik sta nu op $1353 winst. Ik heb dus zelf de Nasdaq Stockbox met die 8 aandelen en ik ben begonnen. Ja, ik heb 2 maanden geleden mijn geld overgemaakt, maar ik was net al laat. Dus de eerste maand heb ik niet meegedaan. Dus die 8,5% heb ik gemist, die winst vorige maand. Maar deze maand zit ik er wel in. Ik heb $32.000
staan op die rekening. En daar heb ik nu dus in 2 weken, hoeveel zijn we? 2 weken tijd, $1353 winst in. Terwijl ik er geen omkijken naar heb, want het wordt 1 keer per maand geregeld. Krijg je een mailtje. En dan wil je het aanpassen? Ja, klik je erop. En dan is het geregeld. Fantastisch product, denk ik, want ik heb er geen omkijken naar. En het is een momentum trading. Dus je kiest de winnaars van de afgelopen maand, omdat de winnaars vaak winnaars blijven. En dat is het mooie. En dan worden dan 2 of 3 aandelen gewisseld. Dat kan, maar de basis blijft vaak wel gelijk, omdat dat momentum blijft er vaak in zitten. En dat is een heel winstgevende strategie gebleken. Dus vandaar dat ik er ook zelf in ben gaan zitten. Dit is het aandeel Apple. We zien die bewegingen bij Apple. En dat gaat echt. Het is niet zo dat Apple alleen maar omhoog gaat. Maar het is wel zo dat Apple nu op het hoogste punt ooit is gekomen van de week. Dus dat dan wel. En ja, goed. De kunst is natuurlijk om hierin te stappen. En dan dat mee te maken. Dat betekent dus dat dit niet het moment is om in te stappen. Daarmee zeg ik niet dat Apple niet koopwaardig zou zijn. Maar het zou beter zijn als je hierin stapt. Ik heb net gezegd, ik zit in die momentum ding. Ik heb geen idee of Apple in het account zit. Vandaar dat ik dit laat doen. Dat momentum traden. Omdat ik dus het heel moeilijk vind om in die rijdende trein te stappen. Dus dat laat ik dan doen door free stocks. Door die Nasdaq 8-box. Dan in plaats van dat zelf doen. Want ik zoek steeds naar momenten om hierin te stappen. Dat je die hele rit meemaakt. Maar als je hierin stapt. En misschien is dat hier ook wel. Dan is het nog steeds een enorme rit te gaan. En je kijkt iedere maand is het nog steeds gaande dat het omhoog gaat. Dit gaat al even omhoog. Ik heb geen idee hoe ver het omhoog gaat. Maar het gaat al even omhoog. Dus dat is even een punt van wat voor belegger ben je. Ik kan dat momentum traden gewoon niet goed. Daar ben ik niet goed in, dus dat laat ik dan even doen. Ik ga even naar de chart. Ik ga dat in de toekomst in die andere grafiek doen, maar die ken ik nog niet goed genoeg. Dus dat is een beetje onhandig voor mij. Dit is de max en dan zie je hier hoe het in 2000 omhoog ging. Gigantische stijging omhoog. Toen kwamen we op 1250. Dan denk je, wow, we staan nu op 200. Wat is er aan de hand? Nou, dat ga ik je nu even laten zien. Want dan gaan we kijken. Hier zie je dat 2000 wegvalt. Want dat 2000 zit hier. En hier heeft een stoksplitsing plaatsgevonden. 2 op 1. Hier heeft ook een stoksplitsing 2 op 1. En dan zie je dat die 2000 hype helemaal niks voorstelt. Hier is 2008. Nou, dan denk je, oh, en dan gingen we ook zo keihard naar beneden met de financiële crisis. Dan zie je 2010, 2012, 2013. Hier is 2012 gigantisch omhoog. 2016 ook gigantisch omhoog. 2019 ook. En dan komen we nu. En dan zitten we hier. Dus nou zie je dat Apple bezig blijft. Ja, dat aandeel achteraf gezien had je moeten kopen en houden. Nou, ze zijn in 2012 begonnen met dividend uitkeren. Dat is een laag dividend, maar het telt wel mee. Ook hier zat weer een splitsing. 4 op 1. Vandaar dat zat er hier trouwens ook. En vandaar dat dit zo is gegroeid. En dat we nu op 200 staan. Maar de aandeel wel op de top te vinden is. Het is een fantastisch aandeel. Het is een aandeel wat je gewoon zou moeten hebben. En moeten houden. En waarbij je dan hoopt dat je op het moment dat je op zo'n top zit. Dat je eruit bent. En die stap op laag mist. En aan de andere kant. Dit is zo'n bedrijf. Ja, dan mis je hem. Dat is dan ook niet zo heel erg. Maar er zijn wel eens tijden. Zoals we dat hier zagen. Dat het jaren duurt voordat je weer op een winst staat. Als we hier kijken. Hier 2012 halverwege. En je kwam pas hier in 2014 halverwege. Kwam je weer boven Jan. Dus 2 jaar tijd geen rendement. Als we hier kijken. Dit is 2021 december. En we gaan hier pas in mei. Zoveel jaar, een 1,5 jaar later. Ga je het pas overheen. Dus het zijn wel momenten dat je dus 1 jaar, 2 jaar, misschien soms wel langer, moet wachten voordat je er weer bent. Dus het is goed om zo'n top te missen. Vandaar dat ik zelf
nooit nu zou kopen. Ik denk dat dit een top kan zijn vanwege het feit dat ze nu nog moeten bewijzen dat het goed gaat. En we zien dat ze het moeilijk hebben met de omzet. Het is ook godschuwelijk moeilijk om, als je zo sterk bent, om zo sterk te blijven. Wat is de volgende killer applicatie voor Apple? Is dat AI? Nou, dat vind ik een hele moeilijke zaak vanwege het feit dat ze het zelf willen ontwikkelen. Ik weet niet of ze dat echt kunnen. En zodanig kunnen dat ze er iets mee maken wat een ander niet heeft. Want namaken wat een ander heeft, oké, maar daarmee onderscheid je jezelf niet. Dan ben je alleen maar achter de rest op aan het hollen. En dat ben ik zo bang dat Apple dat nu gaat doen. Daar waar ze altijd degene waren die de toon zetten. Natuurlijk, smartphones bestonden al. Maar Apple zette de toon van, hé, maar nu zetten we er eentje neer die beter is. Walkmans bestonden al, maar Apple zette met de iPod iets neer wat zoveel beter was. Ik denk niet dat ze dat met AI kunnen. Ik hoop dat ze me verrassen, maar ik denk niet dat ze dat kunnen. En ik denk dat je dan beter een AI-bedrijf kan kopen. Dus vandaar dat ik zeg van, het is een fantastisch bedrijf. Als je de aandelen hebt, ja, geniet ervan en blijf goed kijken dat je wel een signaal van topvorming, ja, daar moet je wel rekening mee houden. Dat kan nu wel gebeuren, hè. Hou daar rekening mee alsjeblieft. Dat het wel eens eventjes een top kan zijn, omdat er heel veel hype nu in zit. En dan kan ik me indenken dat even een breather en even de lucht eruit. Dus daar moet je echt even rekening mee houden. Evelien, zijn er vragen? Nee, ik heb geen vragen toegekregen. Dus ik denk dat alles duidelijk was. Om eventjes terug te komen op uw vraag of Apple in onze Nasdaq of AI-stockbox zit, die zit er niet in. Ah, kijk, nou, dan heb ik hem dus niet. Dat wist ik niet. Maar je hebt wel kans dat hij de volgende maand inkomt, vanwege het feit dus dat hij deze maand natuurlijk gigantisch gepresteerd heeft. Dus dan heb ik hem volgende maand mogelijk wel. Ja, dan hoop ik dat hij doortrekt. Dat zullen we dan wel zien. Als we gaan kijken naar de volgende webinar wat wij gaan doen, dat is de 28e. En dan gaan we Free Stocks en de Nasdaq 8 box gaan we wat verder uitleggen. Dan zal ik wat vragen stellen. Evelien zal die vragen beantwoorden. Dus dan zal het met name daarover gaan. Dus dan de 28e, dan kan je nog net, als je het interessant vindt, voor de eerste daar geld hebben staan om dus met die stockbox mee te doen. Evelien, hij is voor jou. Hartelijk bedankt, Tom. Ik hoop het was zeer interessant. Ik hoop dat de mensen ook het zeer interessant vonden. Ik wil ook nog eventjes meedelen dat wij ook nog in Maastricht gaan zijn. Deze maand, 24 juni. Dus als jullie kunnen, aarzel zeker niet jullie in te schrijven. Dat kan via de website whselfinvest.com. Dat zal ik ook eventjes in de mail sturen naar jullie. Dus dan wens ik u alvast een fijne namiddag, fijn weekend. En tot de volgende. Dag!